Nou nog een leeg terrein en net een soort activiteit op het wetter bij Burgum. Maar op vreed 14 en sneun 15 juni is, als het waar mij zit, alles oors. De grootste traaien-iepenlofspotten van Friesland, bij elkaar op één locatie. In de eerste kom je uit in Sneeds of in Watsijn. Je ziet het wetter op. Maar het is heel moeilijk om dus een plek te vinden waar de keertjes en de vierleppers wat smouten hebben. En waar de scooters touw de voeten kennen. En dan is dit het ideale plek? Dan is dit een goed plek, ja. Het is een prachtlocatie, dat sowieso. Want wetter van me hebben we hier maar in Friesland die dat heeft. Maar het scootsstation en het viel je hebt met het keertsen, dat erbij ook in. Ja, dat is hartstikke mooi. Toch eerst maar even zien en dan, de verhalen die nou mooi en het wordt een groot opzet. Maar ik ben complimenten voor de organisatie dat ze toch zo ver komen. En zeker in deze tijd dat ze dit van de groen krijgen. Het idee van de Frieske Olympiade is Sanny Lien al ontstien. Uit de koker van de Frieske Vierzichten. Hoe moet het Friesland van de toekomst eruit zien? Verliezen hier zou het al heven, maar financieel kwam het net roem. Ook dit hier wie het een dreig verhaal, maar slag het op het laatste moment toch. Nou moeten de meesten nog weten dat het er is. Als je dus in de laatste weken echt een product publiciteit rondom kennen, dan kan het best wel wezen dat dat uiteindelijk nog het beste hing bloot. Dus dat is echt al was spannend. De topkeerters, topscootjesielers en topleppers binnen oer 2 weken van de partij. Net alleen nog van de wedstrijden, maar ook om in de kunde te komen met elkaar sporten. Nou, is het wat? Ja, kijk maar. Ja, dat is hartstikke mooi. Ik kreeg mooie balletjes in, dat scheelt wel. Nou, een talent? Ja, gelijk, zeker weten. Natuur, ongelooflijk. Ja, nee, hartstikke mooi. Rekken de balletjes mooi, dus dat is belangrijk, hè. Goed, dus als er hier een uitvalt door 2 weken, dan wist dat Nou, al. weet ik wie ik belly, ja, zeker weten. De gemeente Tietjerkstradiel dreamt al van een jarenlange traditie op deze locatie. Dat door een periode 10.000 mensen op aankomen.